waar komen we voort? Welke familiegeschiedenis dragen we met ons mee? Er zijn heel wat programma's ook op tv die daarop ingaan. Mensen zijn bezig met stamboomonderzoek. Want natuurlijk, een familiegeschiedenis bepaalt mee wie je bent. Ook van Jezus wordt zo'n stamboom opgemaakt om te laten zien dat hij ook in de geschiedenis staat. Dat het een voortgang is van de weg die God met ons mensen is willen gaan doorheen alle tijden. Natuurlijk is het ook goed om zelf te kijken wat we meenemen uit onze eigen geschiedenis. Onze ouders, onze voorouders zijn ons namelijk voorgegaan op die weg naar God toe. Die wel weg loopt natuurlijk via allerlei wegen, via goede en maar ook minder goede voorbeelden. Maar het voorbeeld van de weg van God gaan mag onszelf ook inspireren om in de voetstappen verder te treden op die weg naar God toe. Van alles wat zij ons hebben voorgehouden te leren. Maar als we alleen maar blijven stilstaan bij onze voorouders, komen we ook niet vooruit. Ook al staat Christus in de lijn van de geschiedenis, van de Joodse traditie, hij blijft geen zoon van mensen. Hij is ook een zoon van God. God wil ondanks de geschiedenis die met ons gegaan is, steeds weer opnieuw een nieuwe weg met ons gaan. Steeds weer in ieder mensenleven opnieuw beginnen. We moeten die weg naar de toekomst maken, hoe de geschiedenis voor ons geweest is. En die weg mogen we steeds weer opnieuw aan de hand van Christus blijven doen. Hij wil met ons op weg gaan, doorheen de geschiedenis heen. Hij laat ons niet in de steek. Hij wil er zijn, omdat we verder kunnen op onze levensweg. In deze laatste 7 dagen voor Kerstmis klinken van oudsher de O-antifonen. Wil daarmee ook vandaag en ook komende dagen eindigen. 7 namen voor Christus. En vandaag mogen we dan ook horen dat hij de wijsheid is. Laten we ons laven aan die bron van wijsheid. Omdat we in ons leven steeds meer de juiste weg kiezen. De weg die God met ons wil gaan, die al in ons voorhoudt. O wijsheid, uit Gods mond toegetreden, die over alle wereldgrenzen reikt en die ons sterkte brengt en tederheid. Kom ons nabij, breng ons wijsheid mede.